Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goeiemiddag. Er is van de morgen een lichaam gevonden op een Slettermar. Het gaat om de 24-jarige Afghaanse student uit Arnhem. Op het plak dat een wikkelien de Schielboot met 4 vrouwen en een instructeur omgieën, vindt een bootjesvader van de morgen het lichaam van de jonge vrouw. Hij was kogen, de helpdiensten. Toen wij, maar de brandweer, de politie en brandweer, binnen mijn boot heen en kwam een mooie dokter, een GGD-arts en een van de technische recherche om te zien van inderdaad of het om dat famke gaat. Nevens een wetvierde van de familie kon de vrouw net zwemmen en hier is geen zwemvest om. De politie is nog aan de gang, maar het onderzoek. De Friese politie docht op dit stuit 40 onderzoeken naar benneporno. De politie spreekt van een piek in de bennepornozaken de laatste maanden. In maaien kwamen 2 gevallen van benneporno naar boeten. Op Squallen, op het Jereveen en in Twiesel. Dat is likwols maar een topje van de ijsberg. Soms zie je dat er zo'n piek komt en misschien dat zo'n zaak van Heerenveen of van Twiesel mensen op een idee brengt of gedachten van goh, mijn buurman of mijn man of mijn ex-vriend of dat zag ik ook altijd. En misschien dat dat wel meespeelt dan. De politie brengt eigenlijk nooit bennepornozaken in de publiciteit. Benammen om slachtoffers te beschermen. Net sinds de onhoudende droogte worden jood en morgen 20 houtbulten in de brand stutsen. Dat gebeurt in de gemeente Kastelaan. Op tal van plakken luid nog hout wordt omdat de peerskefjorden dit hier verbinden waren. Tot de lange droogte mochten de peerskefjorden net terug in en waren ze troskoot naar de Pinkster. Maar dan wordt er weer een droge periode verwachten en dus heeft de gemeente bepaald dat de bulten jood in vlammen opgaan kennen. Ik al is nog heel iets flink droog. Eerst ermee, van de brandweer had er een man geweest die had je wijsjongen bij de bult en die had hem goedkeurd. Dat gelukkig. Alleen van mensen die een ontheffing hebben, maar jood en ik morgen hadden woord opbanen, daarna is het weer verbinden. Dit hier dus geen peerskefjord, maar een imoveersfjord. Rusk is de oorzaak van het instorten van de galerij van de Antilleflat in Ljouwert. Dat blijkt uit een eerste rapport van het technisch onderzoeksbureau E-Construct. De Antilleflat is al zoend het instorten van de riegenbalkons op 23 mei net bewember en zal dat voorlopig ik net worden. Wel is er meer duidelijkheid over de oorzaak. Wat geconstateerd is dat de wapening van het beton, dus de ijzerstaven in het beton zeg maar, dat die aangetast zijn door roest. En dat daardoor die wapening zijn functie niet meer heeft kunnen doen en daardoor het hele galerijstuk naar beneden is kunnen komen. De vraag of er sprake is van de verborgen gebreken wies de corporatie van de Haan. Want zij wisten net van de gebreken onder de flat. De opvolger van wethouder Marco Florijn van Ljouwert zal op zijn betietst 1 augustus aan de slag kennen. Dat verwacht het PvdA-fractievoorzitter Sjoerd Feitsma. Na week komt er een advertentie voor de nieuwe wethouder in de kranten. Er wordt zowel intern als extern naar een kandidaat zocht. De benaming zou dan heel juli plakvinden. In het simmerreces maakt Florijns opvolger hem dan de zaken eigen maatje. Florijn hier een zwiere portefeuille, maar onder andere sociale zaken en financiën. Hij gaat na week als wethouder in Rotterdam aan het werk. Het Scootsie is wel los. Vanmiddag weer de eerste dag van Lemmer Ahoy. SKS en IFKS zitten hier 3 dagen Chimmekoor. Dit is de start van het Scootsie seizoen. IFKS-kampioen Delmer Los in de kleer voor. Nou, de verwachting is hetzelfde als vorig jaar. Wij gaan er altijd voor. En dan is altijd na de tijd in de nabespreking kun je zeggen van wat het geworden is natuurlijk. Dus, je geeft voor het kampioenschap? Ja, natuurlijk. Absoluut. Sneun wordt bekend waar de kampioen is van de proloog. Het waren nog, joen en vannacht zakken de temperatuur naar een graad als Alve. Morgen op een simmerse dag, maar flink wat zinnen en temperaturen van 21 tot 24 graden. Het is hier een matig en vrij krachtig en mat eerste wien. Het vierde fruitjoch, een simmers weekend, daarna slacht het waarom en krijgen we een soort ruimwetter. En ons afweer deze kwartierjoerd. Dadelijk hier en ik meld me maar meer Friesk Nijs om 6 uur.